De vereniging Eigen Huis zet van woensdag foto's en video's van inbrekkers online. Op de website is van elke regio te bezien hokker criminelen er actief binnen. Bijgelijk in Dokkum. 8 personen. Er worden waar heel weinig inbraken opgelost door de politie, een paar procent. Mensen kunnen bij ons hun verhaal kwijt, maar vooral tips geven aan anderen. Als het juridisch al je doogt, wit de vereniging Eigen Huis net. Maar ze hebben haar nocht van het hegetal wenninginbraken. In Friesland de laatste 3 maanden zo'n 400 keer. De politie zoekt er min dwaan bij de onjefters. Op het haatbureau in Ljouwert binnen ze liekwoos min te spreken over het landelijke initiatief. Ik denk dat ze er minder ervaring mee hebben. Wij kennen beelden goed bezien en we kennen het vaak bezien van binnen het goede beelden, binnen het authentieke beelden, binnen net monteren. En ik ben bang dat iedereen samen wat erop zetten kan, dat er daar echt mensen erop komen die er net op jaren. Bij de website Dader gezocht en een speciaal inbrakenteam binnen in uw provincie de laatste man zo'n 30 inbrekkers aanhouden. Mensen samen rond de digitale scanpeel nagelien, mij nevens de politie net vanwege de privacyregels. Je kan ook zeggen, het komt nog aan via het kanaal Vereniging Eigen Huis, het kan elkaar ook versterken. Ja, maar nogmaals, de maanden daar hebben we rails op praat, ook over de opsporing en daar mag je gewoon aan horen. De Friese politie kundige Joert ek aan via Twitter tenij snelheidscontroles bekend te meidjen. Zo hoop je dat autobestuurders beter op haar snelheid letten.